Hier in het bos, met het koninghert en zijn lakai, is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed, dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haase. Pakken, plakken, tikken, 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 tunken. Boem, boem, tjak, boem, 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 tjak. Tjuke, tjuke. Harry, mijn kreeg een mantel en rap wat. Ja, de krezenmantel, even zien. Waar is dat ding nou? Even zien. De roeksnepoep, poepen de poep, Hè? Wat hè? poepen de poep, de roep. Roek ik naar poep? Nee, hè, ik roep niet. Klokker. Maar de jongst, voepen de poep, de roeks naar poep. Oh, dat poepveske. Ja, dat had ik juist er betochten en dat wil net meer uit mijn holle. Toch ja, sis. Ik ging gewoon net meer voort. Oh, zatwaande. Ja. Poepen de poep, de roep. Harry, Oh ja. Ja. Harry. Ja. Poepen de poep. Hield Harry nog weg. Hier is je krezenmantel van belangrijke zaken. Ja, fijn. Ja, ik moet avanceren, Harry, hè, want de vergadering bij koning Ski begint zo. Oh, op. Oh ja, woepen de poep, de roeks naar poep. Woepen de poep, de roeks naar poep. Woepen de poep, Ik roek hier dol net, nee, poep. woepen de poep, Ja, de roeks roek ik, woepen de poep. roek ik echt, nee, poep, want dan ken ik net voort. Oh, het is maar een veske. Ja, Een veske. Oh, fraai veske hier. Puh, woepen de poep, de een roeks. heel beledigend ek. Nou, ik vind het wel grappig. Ja, woepen de poep, zelfs. de roeks naar poep. Woepen de poep, de roeks naar poep. Ja, Woepen de hoor poep, op, de Harry, roeks naar alsjeblieft, hoor op. Straks zit het echt vast in mijn holle, hè? Ja, ik zie je mijn pinnen, mijn gouden en kleurrijke pinnen. Die leidt nog in de keuken op het onrecht. Nou, hel je maar gauw even, hè? Oké. De roeks naar poep, woepen de poep, de roeks naar poep. Nee, ik roek net echt naar poep. Weer is de gouden en kleurrijke pinnen. Oeh, ja, op het onrechtszijde. Oeh, ja. De gouden en kleurrijke pinnen. Stippen de stap, ik jou dat je klap. Stippen de stap, ik jou dat je klap. Wat hè? Nou ja, ik dacht, ik verzin er maar wat bij, hè, want dan wordt het echt een veske. Sa. Oh, wat knap van die Isabella, dat het riemen is, sa. Ja, Poe. ja, ik ben nu echt een rapper, nou. Grappig. Ja, een rapper. Oh, een rapper. Ja, dat bedoel ik. Ja. Ja. Een rapper, ja. Maar dan gek oors, hè? Ja. Ja. Nog even maar zijn beiden, het veske. Ja. Woepen de poep, de roep de poep, snippen de snap, ik jou Jou naar je klap. Ja. Oké. Woepen de poep, De roeks de poep, snippen de snap, ik jou naar je klap. Oh ja. Ja, Oh ja, leuk. ja, ga ik zelf betocht. Ja. Oh, leuk hè. Harry. Woepen de poep, de roeks naar poep, woepen de poep, de woep. Oeh, ik moet ophouden met dat veske. Snippen de snap, ik jou naar je klap. Pardon? Ja, zij gaat het veske verder. Kom.
Snipper de snap, ik jou deed een klap. Ja, noteer, ja? Ja. Woepen de poep, de roeksnippoep. Snipper de snap, ik jou deed een ik jou klap. deed een klap. Ja. Woepen de poep, de roeksnippoep. Snipper de snap, ik jou deed een klap. Hij is wel mooi. Ja, leuk hè, Keninghert. Ja, ja. Als ik hem nog maar net zong op de vergadering, Harry. Hè? Nee. Nou, kom op, Veske. Uit mijn holle, hè? Zo. Ja, zo, kleer. Ja. Oh, dan is hier jouw gouden kleurige pinnen. Ja. Ja, tiege dank je, Harry. Nou moet ik echt voort, ja. Ik moet echt avanceren. Nou, tiege dank voor de pennen, hè. Ja. Woepen de poep, de roekste poep. Snippen de snap, ik jou die je klap. De roekste poep, woepen de poep, de roekste poep. Toen nou, Veske. Ken nou uit mijn holle, want dit ken net. Woepen de poep, snippen de snap. Ik jou deed een klap. Moest er maar een klap, Jan. Oh, zo de meter hier. Wat had ik nou weer doen?